Jabikspad, van Sint-Jacobi-Brogge naar Eijsden. Vandaag loop ik van kasteel Oldenalle naar Harderwijk, ongeveer 18 kilometer. Een groot deel van de route gaat over een harde ondergrond. Maar gelukkig, er zitten ook stukjes onverharde wegen tussen. Het 17e eeuwse kasteel De Valenburg is tegenwoordig een best western hotel en wordt gebruikt als congrescentrum. Na zo'n 8 kilometer kom je bij een blokhut waar je voor 1 euro koffie en thee kunt nemen en lekker je eten kunt opeten en even uitrusten. Na lange tijd langs akkers en boerenerven te hebben gelopen, kom je aan bij het Veluwemeer. Dat is heel anders. En dan na zo'n 16 kilometer kom je aan in Harderwijk, een oude Hansestad, vroeger gelegen aan de Zuiderzee, maar nu aan het Veluwemeer. Genoeg horeca om je dorst te lessen.